hazlo ahora. Cerraré la puerta y en lo secreto me verás. No vine hoy aquí por recompensas. Vine por el placer de estar solo en tu presencia. Pues no hay lugar que se compare donde a solas pueda adorarte. Derramo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que sea igual a tu mirada. Perfecta fue esta cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. Kom, val du min rug, val det nu. Jag mötte dig där du än jag heim was du mig så. Jag ser mig här från dig, för belöning. Jag kan med fred blåst till sedan dina igen. Du ströjner sted vårt förkläck med dig. Dankeschön att vi dig anbeder, Herre. Att vi det parfym för dig och utgöjtet, Herre. Men att dina hjälp till oss, Herre Jesus. Måtte för dig det rifas från hans hårta och för evigt till själen. Maja. Låt oss själa här. Låt oss själa här. Låt oss själa här. Låt oss våga för dig och själen. Låt oss våga för dig och själen, din parfym. Låt din hela hjälp ta oss reda. Låt oss göra så hårt och uppöka. Låt oss göra oss ånkäckades från dig. Låt oss din kritsas så perfekt. Så kommer vi för dig av dig. Att vi har en tåga på dig. Det är så perfekt. Vi lovar präsen i Jesus. Vi lovar präsen i Jesus. Åh, det lovar sig. Åh, vi alla har till sig kom. Känner det nörsförkläcken. Känner det nörsförkläcken och syr och det här. Vergeten ein von dir. Und Jesus, dine feit. Derramo el perfume.
perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. Halleluja, Jesus. Dat al vergeet wie van jou. Wie vergeten wat er aan ons is. En du hast nichts weg op deze wereld. Als die niet een wordt van jou. Dat krijgt dat we perfect. Dat ons een toegang geeft. Dat we die vinger kunnen. En dat we in deze geheime stoven kunnen kennen. Dag uit en dag in. En dat we die een wordt vinger kennen van ons leven vooruit. Dat we deze omarming van vooruit krijgen kennen. Oh. Vergeten ons heil van jou. Ons heil van jou. En we gaan in deze stof En verjaag wie aan, omdat ik niet wegga, als naast op deze eer, wat zoals als stenen lang, dat klinkt weer perfect, wat niet in toegang krijgt, die te vingen zijn, en min je heimen Strijder steht, vergelijk met die hand. Wij alleen die kon aanbidden. Doch strijder steht, wat vergelijk met die hand. Wij alleen die kon aanbidden. Nog eenmaal de score. Ik vergeet mijn heil. Ik vergeet mijn heil. Omdat ik me tegenhoud, dat is op deze hier, wat zoals als dienen lijkt. Dit krijgt weer perfect, wat niet in toegang juist, die te vingen zijn, en min je heimen ruim. Halleluja, Jesus. We kennen die vinger in onze geheimen ruim. Veel verzeiht. Veel verzeiht de een wat Gottes is. Krijg nu eerst de een wat Gottes zo zijt hier. Nuts de uit. Te schmeiken te zijn wat God is. Nuts het uit. Hij is zo goed zu dir. We kennen een steden aan. Wo wir immer noch andere kennen. Und das ist der een wat Gottes. Dat is de een wat Gottes, wo wir andere kennen. Wo wir verkennen eine Stube nennen wollen. Wo Friede ist. Und das ist der Jesus Christus. Und das ist einfach, wenn wir das Tempel, wo uns scharf ist, gewählt haben, und Jesus, dann hast du Frieden, dann hast du diese Städte, die Städte, wo wir anbeten können. Dann hast du diese Städte, wo das Wutter überschildet. Dann hast du diese Städte, wo wir anrennen können, wenn der Tag stürmig um uns ist. Dann hast du diese Städte, wo wir anrennen können. Wenn die Sache um uns so lautet, dort gibt kein Ausweg. Dann kann wir eine der und eine andere einen Tausch schließen. Und dort ist in diese Geheime stehen. Los mit Jesus. So ist ja eine Früh, wo das Eil verjährt hat, ab Jesus seine Feit. Saß der auf ihre Heistorbe da. Dort wie Geheime stehen.
Dat wir das prophetische Andienung, dat Jesus wird sterben, hij wird weer opstaan en hij wil hij zelf. Hij wil hij zelf voor dat leven, dat hij voor dat leven geven. En krijg zo tja wie van jou dat je nijten. Zoals Janne vroeg dat hij te deed, dat Jezus in de feit. Zo kan van jou ans leven. En iedereen wordt God zich uitgeven. En dat kan ons een toegang geven. Du hast keine Wand, maar ich weiß vielmal viel wie Sachen. Und wir glauben, du hast so eine große Wand zwischen mir und Gott. Aber ich habe von dir gerade nur recht für dich, mein Freund. Denn du hast keine Wand. Du hast keine Wand zwischen dir und Gott. Er hat dich durchgebrochen mit seinem Blut. Mit seinem Tod, wo er freiwillig in Gehorsam hinging, ohne dass er bemusst wird. Seht ihr, ich war mein Leben für en van jou tja wie, wat we hier velen zijn, dat je nooit wat hij je moet hebben. We hebben van dankzien te zijn, dankzien Jezus. Dankzien dat het woord kon schelen. Dankzien dat het woord kon schelen. En laat het einfach uit die Mühle ruht, waar groot en waar herrlijkheid. Hij is zo schijn. Was mein Freund. Derramo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que sea igual a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Wie vergeet dit ein? En die jij het. Halleluja, Jesus. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Kan u een tool zetten? Amen. Hoffen wir ein Zeugnis von Feuerwerk, von Sonntag, von Sonnenwind. Irgendwas, was Gott in sein Leben getan hat. Kann schön auf Erde kommen. Irgendein ein Testimonio. Irgendwas, was Gott ihn gewesen hat, was ihn gefeilt hat, was ihn abgefallen ist. Sunshine und Fass. Dann Franz, Kelinda. Waar ik dacht plus, dus pastor Arno Pauls, hij had veel kruid aan mijn zijn raam zich verheer moet. Ganz niet hem denk je wat hij alles zei, maar ik dacht hem zo van hij vorig weer, maar hij would dus dit erop komen, daar zo zat ik. Dan würde ich mir da catchen. Ich sage, okay, alles wieder in der Wirk, da kommt er an und sagt, wie so was ein Trächter, alles was die Scherz, das gelebt alle näher, und das wir excellentissimo für mein Leben. Zum nicht anderen einmal als Grüt ansehen, nicht so. Da will mich ein bisschen größer sehen. Halleluja. Halleluja. In 2019, im Januar, dann wir eine Reise nach Brasil. Da waren some Menschen, ich, Edward, Heidi, Justina, und Abraham, und Jake, und some andere Menschen. Und ich weiß nicht, was sie denken an den Beach, was wir mal. Nee, das will nicht an den Beach. Wir bieten für den Abend, als wir ans Du gesagt haben, als wir beten dann für Bolivien. Wo mal die Prophezeiung wir für Bolivien? Mir denkt das. Wo die Prophezeiung wir? En dat we van dat we kein einriefen naar Bolivien. En dat we zo langzaam. En die funk aan te schelen. En dat we zo als van
als wanneer de rifa ganz uitgedreven is, we ons moet voorstellen, de rifa hier zo. En die vangt al aan unje te wassen. En dan komt met eenmaal frische woede. En dat is dat eerste woede wat het komt. Want dat is niet een rifa wat er scheelt, dat is woede wat het komt bij een rifa. En dat vangt aan te schelen. En dat redt al dat ankruid met. En dat wat de bezier in de rifa was, dat vangt aan te blijven. En dat woed voor dat zij du kent een ervaring voor beleven. En ik weet nog, ik zat en ik dacht zo, ik voel. En hier is het, de rifa die kent. En ik dacht pas aan de profetieung, die we gehad hadden voor 5 jaar. En de jet in ervaring, dat schijnt voor mij te zijn dat God terug is. Halleluja. Und ich habe eine Abgabe für die, Elena. Kannst du dort Wort die Prophezeiung abschreiben, mir die Schecke? Ich habe mir so eine Prophezeiung weglegen, und das ist sehr schön, wenn wir ein Wort, was Gott geredet hat, uns abschreiben, dort weglegen, dann einmal 5, 6, 7 Jahre lot ab, einmal fangen wir seine nie passiert hat. Wenn wir gleich einmal dort Gott nicht, das. Einmal nicht nur an der Zeit, nicht das wieder sein, aber das. So kannst du mir dort checken, porfa. Dankeschön für Ihre Testimonials. Ich dachte, seit mir beschäftigt, einmal waren das so ein schönes Wirken in was, das ist so groß und alles so wunderbar. Dann denkt einer einmal, dann hat einer als Mensch, als Prediger, hat er einmal seine Gedanken, was will ich noch sagen, hing so ein Wirken. Wer will da noch predigen? Nicht, dass nur so ein Wirken ist das. Dann, das ist ja alle gesagt worden, alles schön. Und ich dachte, nee, das ist nicht alle gesagt worden. Aber der Herr Jesus lässt mich denken helfen. Er sagt, dort Wutter, wo ich schäle merke, das ist ein Wutter, was immer schäle det. Dort schält nicht fähig Wirken und haftet Wirken abgehört. Dort Wutter, wo du schäle det, das ist eine Qual, was immer schäle det. Das ist ein Zugang, wo wir immer kennen haben. Und dort wollen wir checken von der in Johannes 7, Vers 37. Johannes 7, Vers 37. Wir wollen bloß kriegt du wieder merken, wo wir fähig Wirken abgehört. Und wo wir jeder Tag wollen mit wieder merken. Johannes 7, 37 bis 39 sagt so. Om laatsten en jaraatsten Tag, op den Fasten, Jesus ab en roept luid. Wer durstig is, den lade ik aan om mee te komen en te drinken. Wie aan mij gelooft, en zo als de Schrift zegt, uit dem zijn bijna het worden leven je waterstromen rannen. Hij die doormet op den Geest han, den die onaangeloofden nooit herkriegen zullen. Wils de Heilige Geest weer nog niet door. Wils Jesus noch nicht verherrlicht worden wir. Amen. So, ich stelle mir vor, wo das geloten hat. Der Tempel, dort wir ein Gebiet, dort wir nicht mal unbedingt sehr groß, wo du geraten wir, dort wir der Hof, wo der Tempel bauen wir. Dort wir geraten aus dort Gebiet selbst. So, du wir ein großer Hof, und dann du boven im Hof, du wir ein Gebiet bauen. En dat redt hiervan, an den letzten Jahren da, ab den Fast, stund Jesus ab und roept luid. Wahrscheinlich wir das tun ab diesem Hof, wo er das roepen deed. So dat wo nicht so ein, ich weiß nicht, wo große Hof hier, aber das ist nicht so ein großer Hof ist das. Aber wenn man, und dort wie steht, wo den ganzen Tag, ab so ein Fast, dort wieder so fein sind nach hier, ganz viele Menschen die ganze Zeit. So, nu werden wir uns vorstellen, wie versuchen hier nu Andacht zu haben, und die hören die nicht parlant ist, und wie versuchen Gott zu loben, zu preisen. Nu steht da ein feiner Mensch, der steht dort am Hof, und der schreit, hey, wem darfst, der kann mal kommen. Und wir denken bloß, wenn die durstig sind, die können dort kommen, wo sie trinken. Die brauchen nicht durchgehen. Der Hof hier kennt Terror nicht. Und wir wollen hier Gottesdienst haben. Und der ruft, hey, da ist schön, kommt mal zu mir. Wo wird sich das gefällt haben? Wie lesen das nicht so Eva und das für uns alle normal? Aber so können wir uns vorstellen, so sollte Jesus du am Hof und er sagt, hey, da ist eine Terror, komm zu mir. Das Wutter, das ist viel besser als Jan Wutter, was je du hast. Und es steht reden. Und das sagt, er roept luid. Und er will am Dood merken.
zodat we opvallig wat hij dat deed. Die plonde zei, wat jij we dat in Jezus dood merken. En hij zegt, wer aan mij gelooft, zoals de schrift zegt, uit dem zijn bijna te worden, leven je het woord uit strijmeranen. Dit wie een steed voor het recht weer. Dit wie een steed voor niet veel woord dat weer, wo die nog woord aanpassen moesten, wo die bebarm zich geroepen, maar nu geloof dat eenmaal nu worden mensen nog woord te gaan. Die geloof dat is niet ganz bij de zaak. En dan zeg ik dat op ganz klaar, hij die doet met hand, dat we dood komen, dat we aan arm blijven worden gaan, die voeren den Heilige Jezus schreeuwen. En veelemaal, dan denken we, en dan deed de Heilige Jezus aan ons. We krijgen vielleicht een woord gezegd van een persoon, van een vriend. We krijgen een gebed, we krijgen een profetische woord. En we veilen dit woord als een, hey, hier zie ik, kom naar mij, ik heb woord, wanneer daar is, kom naar mij. En we worden niet aan, dat Gottes stem, der is zo dichtbij. Der is met mij gekomen en die vraagt me, hey, wist du dit woord te gaan? Wist du gaan dat dit in die bijna schelen zal? En wie kennen alle van jou den toegang kan naar dit woord. Van jou, als de toegang naar dit woord, en dan wens we mir dat zo wichtig dat we dit laatste lied zingen deden. Dit krijgt dat we perfect, dat we den toegang ganz vol kunnen gaan. En de Hebreeën zegt dat hij heeft den weg opgebracht, hij heeft den opgemerkt, dat we alle toegang hebben. Wanneer Jezus zegt dat hij wat het woord is, dan wordt dat weer wichtig in ihre Bildersprache. Dat wir nicht bloß dat hij nu wordt, wenn hij wist, woont in ihre Bildersprache wichtig weer, wenn du wir nicht so viel Barm so staan. Die horen nicht die Maschine, wat wir horen. Ze wordt dat weer wat zeer kostbaar, wanneer irgendwer sich de mee gemerkt hat, een Barm te groven met de heng, denn nur den Barm wordt voor Jahrhunderten nur abgepost. En Jezus zegt, wanneer je dit woord, wanneer je dat werkelijke woord willen gaan, dan komt naar mij. En Jezus, die verandert de geschichte voor immer. Hij zegt dat hij is dat woord. Ik zie dat woord. Wanneer Jezus zegt dat ik zie van jullie wereld zo woord, du bist. Wenn es im Alten Testament du ziet God, ik zie. En een Jood kan niemand zeggen, ik zie. Die kunnen reservieren wat God gezegd had in het Oude Testament. Die kunnen niet nog eenmaal zeggen. Nu zegt Jezus, ik zie dat woord. En wanneer je willen gaan, dan komt naar mij. We hebben veel werkening. En hier in het leven, immer waren hier wie veel van Heilige Jezus. En dan eenmaal vrouw, wie ons wil kon ik meer van Heilige Jezus hebben. En ik wil ons als nummer 1 van jou zeggen, wanneer du meer van Heilige Jezus wil hebben, dan ran naar Jezus. Dan ran naar Jezus in de arms. Wenn es in de Bibel zegt dat ons al van ver Jezus getauft wordt, Arabim Dijpe krijgt, zegt dat in Johannes 1, vers 33. In Johannes 1, vers 33 zegt dat, ik kende hem niet. Juan 1:33. Ik kende hem niet, aber die mij schickt met woorden te dijpen, zei te mij, op den du den Heiligen Jezus raufkommen en op hem blijven, dat is die met den Heiligen Jezus dijpen deed. Amen. Dit Jezus, die dijpt met den Heiligen Jezus. So, wanneer je dijpt, we zijn met den Heiligen Jezus, dat is voor ons hier groot spelen dat, ran naar des Jezus. En daar Jezus zien, waar ik wie van jou den Heiligen Jezus aan, anders wir de Heilige Jezus nog niet meer hier. Wenn Jezus alles vorig merken deed, en den alles rein merken deed, zegt hij zo, nu ga ik vorig. Nu is het beter dat ik go, omdat de Heilige Jezus komen kan. En dat hij je met den Jezus bereidt. En dan komt het Johannesbuch. Johannes, als ik groot lezen in Johannes 1, vers 33, wo Johannes zegt, dieser, op wem deze duif is, dieser, wat je met den Heilige Jezus dijpen. Johannes die doet met hand, dat wanneer de duif op arm weer, dat bedient, dat de Heilige Jezus op arm weer, en dat Jezus weer die persoon, wat dat wieder kan geven, dat de Heilige Jezus kan naar de nächste stad gaan. En dan gaat het buch Johannes wieder. Later komen we bij deze vers in Johannes 7, 38, wo we weer dat in ons bijna dat woord wordt ranen. Maar wanneer we kijken over dat buch, heeft de immer ware
van water en van brood en van oil en allerhande tekens geschreven. En dat interessante, ik leef dat Johannes Buch, een van deze oorzaken is, hoeveel tekens dit Buch heeft voor den Heiligen Jezus. En voort zijn we in 4. kapitel al, wo deze vrouw, in Johannes 4, vers 14, deze Samaritervrouw, waar het komt, waar Jezus doorheen komt, in een barm, en dan komt deze vrouw doorheen in Samaria. En deze vrouw zegt, op een man, wat denkst du hier? Dit is een stad waar bloos de Samariter water holen komen. Dit is een stad waar we ons gestreden hebben. Dit is een stad wat voor ons is. Je geloven, we zijn niet goed genoeg. En we gleichen jullie niet. En we hebben nichts hoop. Kom bloos nog niet hier water holen. Wenn es de früh sagt, dat hij van ons wenn wir. Dat hij een Jude weer. En Jezus zegt, waar het deze vrouw, want du wist dat water wat ik heb. Dan dort water woest du werden. So, Jezus merkt zeggen dat van aanvang aan, dat hij wat zeggen merkt, dat dit water wordt wiedergebracht worden. En dan zegt het in Johannes 4, vers 14, zegt es dit. Wer aber dat water drinkt, dat ik geef, dem wordt niemals meer dorsten. Dat water, dat ik geef, wordt een arm, een emmer rannende Qual, wordt een arm, een emmer rannende Qual en jeft eeuwig leven. So, wat hadden we hieruit gelezen? Der, wer den Heiligen Jezus wird haben, in dem wurde das Bernerst, das wurde das Water so rutschelen, du wurde Waterstream geben. Und hier, al eier dit gesagt wird, dann sagt Jesus dort al zu einer Früh, sagt Jesus zu ihr so direkt, dort Water, dort Eckje wird in Arm, Emma, eine Emma rannende Qual, in Jeft, ewig Leben. Weet je wat, dat eeuwige leven, dat du en ik gaan, wo we toegang te hand, dat is een immer rannende Qual. Dat is niet zo dat, van jou is het schijn en morgen is het voorbij. Van jou is God goedjes aan, maar morgen is het al. God is immer God. God läuft die en dan wat u is. En dan dat u am gehoorzaam bent, God läuft die trotzdem. Dat merkt ons niet mal aanmoedigt dat we God nu niet willen gehoorzaam zijn, sondern dat brengt ons plus nog nood aan de arm. We willen poort van deze immer rannende Qual zijn. Ik kan kwalen van kind op ons land, waar we woonden, doen we meer kwalen. En de kwal die hield niet op. De kwal die hield het niet op, en zijn jeen, we zijn er kwalen zijn. En dan verdriegt het wordt. De kwal, die houdt immer water. De kwal, die komt immer water uit. En dat we immer kuil, dat we immer frisch, dat we immer rein. We kunnen doen opgaan en dat je ries merken, er komt immer rein het water aan. En krijg zo is de kwal van water wat Jezus ons gegeven heeft. Hij komt in ons neer en hij merkt het rein. Maar hey, dan ga ik van jou een beetje gedanken gehad en ik leef, nu staat alles voorbij, ik weet dat zo dicht bij God. Weet je wat? Laat de kwal bloos wieder schelen. Dat oude, dat bijze, dat kwet dat bloos eruit. Wens dat kan du niet blijven, wens de kwal, de schild en de schild en de schild, dat bijze haft en niet ruim. En de Heilige Jezus is die wat dit deed in ons. Want wie bearmd zijn, dan is du leven het water. Dat is water wat leven brengt. En ik weet, in deze tijd waar we nu zijn, is een ding naar wat we schreeuwen, is water. Ik weet, deze dag is het zo windig wie en zo koud en de vingers die worden dreig. En einer vecht pummelt den dag uit en dan Jezus war boven op die vloer. En du weet niet van wo is dit zo nog waar nee komen. Ik heb al alle vensters toe en alles is zondig. En we schreeuwen naar water. En we weten, water geeft leven. Water is leven. En we schreeuwen naar dat. En krijg zo, zoals dat ook in de psalmen zegt, zoals den rij naar water daar, zo daarst onze ziel naar dat water van onze Herrn. En wel we einfach darstig worden. En zoveel meer wie in deze jaren wordt zijn, zoveel meer wie dat ervaren, dat im Schele blijft. Einmal dann war wir vielleicht noch mal ein bisschen gerieselt, ob die Qualen abschäden, ein bisschen gesund. Und vielleicht ein paar Entscheidungen, die nicht so sehr gut sind für die Qual. Aber weißt du was, die Qual geht auf uns nicht weh. Auch wenn ich nu allerhand Entscheidungen traf,
wat überhaupt nicht nur Gott seine Standards sind. Die Qual hast du trotzdem haben. Die Qual, wat du angefangen hast, in die Beine, in die Hort, wenn du Jesus Christus annehmen hast, wat der Herr Jesus ist, der bleibt du. In die Jeff leben. Wenn du weißt von Gott weichrennen, hij rent die hing eron, die scheine, der rent mich hing eron, der rent die hing eron. Jesus, der ist so gut, dat wie würden sagen, in einem menschlichen Uhr, das ist vorbei. Die Qual, das ist zwei. Und dann schwirrt das nach Hause uit. Und dann versucht wir die Blatt zu quatschen, und dann sagt er, nu ist es durch. Und dann fängt das Wutter bloß ein klein bisschen einen anderen Weg, dann ist es wahre Wutter. Das Wutter wird lebenhaft. Dat is een woord dat wordt niet jet op hier te merken. Aber, ik leg niet aan deze te stonden wo dat zo weinig is meilig dat. Zijn er zoveel zonden op te scheren is meilig. Dat zijn het bladig te merken. Ik leg in die woord dat die steht te staan. Wo kan ik deze kwaal hier vielleicht een beetje groeven, dat een grote rief. Ja, wat kan ik doen dat je meer uitkomt? En een van de zaken wat we doen kennen als Gottes stem hier. Dat is een zijn woord zijn. Dat is het jaar wo we van Gottes stem hier reden. Dat is het jaar wo ons thema is. Wo kan ik uit God zijn stem hier? En weet je wat het schrift al in Hezekiel, al im Oude Testament, ook im Nieuwe Testament, meest overeen. In Hezekiel 43, vers 2. Hezekiel 43, vers 2 zegt dat zo. En horch eenmaal. Dort komt de Herrlichkeit van Israël, Gott vom Osten. En dat ruis zo luid als een grote water. En die eerd weer opgedacht. Van wo herrlich die wir. Hier ist de stem Gottes. Dat is een grote, ruisende water bekannt heeft. Dat ruis zo luid als een grote water. Hier redet dat niet van de stem. Je weiß die Übersetzung und die sagen einfach, krijg, so ist Gottes stem. So ist ein grote, ruisende water. Meine Frau mal an uns hier. Wer erstmal bei einer grote Kataratas hier was, das Iguazu Falls oder Niagara Falls oder eine von denen. Wo sperrt sich dort Water? Du besiehst zu sein. Wunderscheinlich so. Ich möchte die Mut merken, wenn du Therese gleich und du nicht weißt, wohin, falls du Iguazu als eine steht, die Kataratas, die lohnen sich zu bechecken. Wenn einer du irgendwo geht, bei das Water, du sein Schmack stehst, besiehst das Water, und du an einen von den Steinen, oder in den Steinen, du sein Steine hackt, also das neue, da sind Marmorsteine mit Bibelvers. En ik lief deze steht, wanneer ik daar aankom en deze Bibelvers zei, ik becheck me de Bibelvers en de steinen hier hangen me en draai me naar het water en dat reint ze even me en dat wordt ganz nat voor de niet een kalten dag gaan, wenn die wat sehr frieren, wenn dat merkt alles nat, dat zo groot. En wanneer du met een vriend op bent, die maakt bij den staan en beralen, dat du den hier kost. Zo veel dichter die naar het water is, dat zo luid. Du schreckst und schreckst und schreckst. Ich weiß, in Bolivien habe ich nicht so eine große Falls, aber wenn wir so eine Cataratas, wo Wasser fällt, aber wenn wir noch so ein paar fahren, du hingeweißt, es ist Espejillos, du hast, wo heißt das, Cuevas, und hast du noch eine andere, aber wenn es die zwei weitig, Espejillos und Cuevas, ich bei beiden was. Stell dir vor, du bist bei Cuevas, viele von uns sind du gleich gewasst, dass ab mehr ist, haben ein paar, du an der linken Seite, dus ganz ohne Weg, ein paar hundert Meter angehen, du schildert das Water so von boven auf. Weiß nicht, wie viel Meter? 20, 10, 15 Meter durch, schildert das Water auf. Was passiert, wenn du ganz besiegt durchkommst, wo das Water so nah kracht? Kostet du eine andere Stimme hier als dort? Kostet was anderes hier? Kostet nur hier, nicht so? Krijg zo is Gottes stem. Zoveel nodig ik naar God zijn stem go. Zoveel weniger hier ik de stemmen wat er aan mij zijn. Zoveel nodig ik naar God zijn woord go en naar zijn stem go. En dat hartje dat wat de Heer Jezus mij zegt, door vriend, door een profetische woord. Zoveel nodig ik naar zijn stem go. Zoveel weniger hier ik andere stemmen. Er wordt verteld, een pastoor vertelde wie een
ze wir aus einer Gruppe Freunde, einer Gruppe Jugend, wir sind in so einer Stege gefahren aus Krijkses Cuevas durch, wo das so wut als raufkommt. Und sie haben durch ihr Boot, dass wir nicht sehr hoch gewesen, dass wir so eine Stege was, wo in der Boden können, und du kommst da uit und da ein Water. Bloß, nu, sie haben das nicht gewusst, aber auf einmal seien sie dort ein von ihren Freunden gleich, dass sie sagen, das Water jetzt ganz dicht bei, wo das Water so voll ist. Und dann haben auf einmal andere Menschen das gesehen, dass Freunde wieder in Gefahr, wenn was sie nicht wussten, du dich bei, wo das Water so raufkrachen hat, du wie eine steht, wo das Water so ein Remolino so drehen hat, und wo die können im Water ein Deipen näher gedreht worden, dann würde du nicht mehr von weg kommen. Wenn es dort trägt, die du nennen, der Schwung, was das Water bringt. Und sie als ganze Gruppe Jugend, die zu Raum stehen und die alle am Flackern sind, sie fangen an zu schreien, alle tegelijk, mit alles, was sie haben. Komm eruit, als du dich zu dich bibest. Komm eruit, als du dich bibest. Und die Jungen, die hiert nichts, wenn es so dich bei das rügende Water ist. Und dass wir alle gut uitgekommen, dass wir zum Zeit uitgekommen, dass wir nichts passiert, Gott sei Dank. Aber was will uns das Beispiel sein? Wenn ich anfange, sehr lüde Sachen an mich zu hören, ich hier bloß leichte Nachrichten, ich hier bloß Krieg, ich hier bloß, was im Land angeht für Schwierigkeiten, ich hier bloß Krankheit, ich hier bloß die negativen Gedanken, mein einer Kopf, meine eine Seil, meine eine Gedanken fangen mir an zu legen, ich hier sei bloß noch negativ, über meine Familie, über meine Freunde, über Zeug, über alles, was an mir ist. Ich sei negativ. Dann ist das ein Teken, dass ich von dieser rügenden Wutqual ein bisschen zu weit aufgegangen bin. Wenn ich fange an zu horchen, wird es wieder auf. Und dann kann ich umdrehen und dann kann sagen, ich will wieder, war dich beginnen. Ich will hier, was heute sein hat. Ich will nicht bloß checken, was Rami so schwierig und so dunkel ist, sondern ich will dich bei der Qual sein. Amen. So steht hier, sage ich in Hesekiel, so luid als een grote, ruisende water. Ook in de Apocalypsis, in de Openbaring 1, Vers 15, redt dat dezelfde weer. Openbaring 1, 15, zijn feit blinkenden als je smalt net, je wächst het messing en zijn stem, wie zo als een grote, ruisende water. Heb je mal gemerkt, hoeveel Bibelteksten du sind, wat aan Anfang van de Bibel sind, oder Sachen, wat du angefangen sind, dann irgendwann in der Openbarung, als de meest zelfde weer noch einmal wiederholt. Gott will uns damit bloß sagen, dass meine Stimme, die bleibt. Meine Stimme, die ist ewig. Ich habe Ihnen all in Hesekiel gesagt, dass meine Stimme ist das große, rügende Water. Und bei der Openbarung sagt Gott uns frisch, ich will die denken helfen, weil es nicht in Hesekiel, was ich Ihnen sehe. Meine Stimme war wir. In Openbaring zeg je waar. Mijn stem is als een grote, ruisende water. In 1. Korinther 14 is dat kapitel waar dat tongengebed uitgelegd wordt, wat dat bedient en voor wat dat is en waar we dat bruggen kennen. Een wunderschönes kapitel. En dat is ook een kapitel voor de profetische woorden. 1. Korinther 14 is een woord waar Paulus zegt, voor twee dingen waar hij abschwappen heeft, hij zal wie unbedingt uiven. Eén is de tongenrede en de tweede is de profetische woorden. En ik zie dankbaar dat we in beide zaken practicen kennen, dat we leren im uiven zijn. En in dit kapitel zegt Paulus dat alle stemmen, dat du in de wereld hebt een deel stemmen. En jeder stem heeft een Meinung. En wenn wir diesen Vers bechecken, dass jeder Stamm hat eine Meinung, dann können wir weiter, dass du sind in dieser Welt auch Stämme, die nicht eine gute Meinung haben. Du sind Stämme, die uns nur Dienstnis, nur Verlorenheit, die uns eine Verbrochenheit bringen. Aber das Schöne ist, das ist das Kapitel von der prophetischen Wort. Wir können weiter, dass wir uns jenseitig abbühende und mutmachende Wort geben können. In dit kapitel sagt, dat jeder prophetische Wort, wat wir geben, dat ist gemerkt, dat wir uns jenseitig abbühen, abmuntern, abfreschen, dat wir uns abheben jenseitig.
En dit zijn woord van God. Hierop zeg ik dat dat woord God is. Ga ik dat vergeten. Ik leg allemaal een papier in de Bibel. Maar ik mijn iPad abhebe, dann sperrt sich das nicht um Wort Gottes, wenn du noch ein Teil andere Sachen bist. Aber hier ist das Wort Gottes bijna, zoals ik je dat zei. Dit is de ruisende kwaal wat erop komt. Aber de ruisende kwaal kost die amtjekken, die zei ik bij die. Deze ruisende kwaal, zei wie, jeenzidig. Deze ruisende kwaal, zei wie, wanneer wir op een klingerop zijn, en wie einer für den anderen beten, en wie hier op einmal ganz still. Go sei den Freund, geef den een abrazo, en zei den, hij zal een schijne weg gaan. En du denkst, ach, naja, wat, dat is al voorbij. We zijn nu al bij die tijd gekomen waar we nu al eten willen en dat al koffie drinken willen. Dat de gebedstijd is al voorbij. En de Heer Jezus zegt die ganz stil, go en geef den een abrazo en zei den dit en dit woord. Dat is de ruisende kwaal Gottes, wat er ons redet. Dit wo wir uns jenseitig weergeven van moutmerken. Wo wir uns abhuwen. En ik ga gerade noorrechten. In september, dan hebben we de profetenschule nummer 2. En waar we waren practicen. In september gaat het weer. Wat we vorig jaar hadden we een profetenschule en dit jaar gaat het weer. We willen einfach leren, wo we kennen die woord Gottes, wo we dat ruige Gottes kunnen weergeven. Wanneer we van dit woord reden, van dat woord Gottes, van dat geschrevene woord, dan zegt het in Apostelgeschichte 19, vers 20, in Hechos 19:20, dan zegt dat woord, dat neemt eeuwig, hast du nog niet probeer wir nicht unbedingt lezen, dat neemt eeuwig, dat verspreidt sich sehr bosig. Wat wir du krijgt, je eier passiert. Du wir beker verbrannt worden. Die horen du je predigt en de mensen weer overtuigd worden dat selber beker wat ze horen, die weer niet goed, ze willen die niet gaan. So die brengen alle beker, schmieden die op een klampen en wat woonbuik komt dan ver weg. Er woonwoord. Wanneer de beker is weggesmeten en verbrannt worden, dan zegt het, dan neemt dit woord overhand en dat verspreidt zich bosig. Wie weet hoeveel verzacht worden is dat woord Gottes, de Bibel, twee te merken. Dat uit te laten van deze wereld. Waar de hand verzacht dit te veranderen, een klein beetje veranderen, dat die werking zal verloren gaan. En weet je wat? Emma waren die werking van Heer Jezus sterk dat woord Gottes, die blijft. Krijg zoals die verder 2000 en 3000 jaar wie aus dem Oude en dem Nieuwe Testament, wie zo blijft die en die werkt en de mensen worden veranderd. Dat is een ruisende woord. In Hebräer, dat derde en dat vierde kapitel, du zegt dat wanneer we zijn stem hier van jou, dan zal we onze harten niet stil merken, dan zal we hartje. In de openbaring zegt het ook, wie oren heeft hem hier, die zal hartje. En in Psalm 19, 8 en 9 zegt dat is dit. Psalm 19, 8 en 9. Salmos 19, 8 en 9. Den Herrn zijn gezegd is volkomen en je hebt de zeil niet leven. We hebben hier allemaal aanhouden. Den Herrn zijn gezegd, in het Oude Testament gezegd, dan meint dat de Bibel. Den Herrn zijn de Bibel, zijn woord, is volkomen en dat je hebt niet leven. Dat buurt op, dat je hebt wat niet. Einer kan zich verloten op dat wat de Herr zegt en dat merkt de wijs die dat fehlt. En dan, de siguiente. Den Herrn seine Befehle sind recht und merken uns Frieden im Hart. Gott seine Geboten sind rein und merken uns die Uhren op. Amen. Jakobus 1, Vers 21. Hier ist mein letzter Vers. Jakobus 1, Vers 21. Santiago 1, 21. Legt alles auf, wat rein ist und wat schlecht ist. En neemt dat woord wellig op, dat een juin geplant is. En de kracht heeft, june zeilen te raden.
So wie worden moed gemaakt dat dat wat aanrein is, dat wat niet goed voor ons is. Dat we dat afleiden, dat we dat te ziet schmieden. En dat we dat woord Gottes in ons onderaan, dat geplante woord in ons aannemen. Dit geplante woord, dat betekent dat dit woord is in ons hart al nieuw plant. We kunnen dat einfach plus aannemen. En dan is deze kracht, dit woord wat in ons nieuw geplant is, dat is heel bijna. Dat heeft de kracht onze zielen te raden. Dat heeft de kracht dienen en mijn ziel te raden. Op deze steed, zoals op meerdere andere steden im Nieuwen Testament, dat woord verraden, dat wordt zo hier genannt. Zo is een boek wat meerdere jugend met alles sterk kunnen doen. En dat bult meer jugendgroepen en jongens en met alles sterk kunnen worden. En wer weet bult over dat man ons bevrieden ook. Wer weet wat wie ons nog brengen wordt. Wat Regina een boek neergebracht heeft. Een wunderbaar boek. En dit boek dat redt van dat einfach dat heet zo. En dat is dat Griechische woord verrading. Krijg in deze Bibeltekst. En wat bedoelt dat? Dit woord rading, dat bedoelt niet bloos raden hier zum Himmel neergleppen. Wie geloof eenmaal, zolang ik geraad word in den Himmel neerkom. Nee, dit woord rading, dat bedoelt dat ik word vrijgemaakt. Werkelijk vrijgemaakt. Ik word geraad, ik kom in den Himmel neer. Maar ik word geheild. Ik word hergesteld. Ik word zo traag gebied, zo tot van de fabriek her zal. Wanneer God die zegt, ik ga die geraad, dan zegt hij, ik ga die waar door nur handje doen, zoals ik die gemerkt heb. Zoals du den dag weer, zoals ik die gevormd heb, zo heb ik die waar hergesteld. Zo heb ik die geraad. En dat is wat zijn woord, wat zijn woord in ons staat. Zo, we laten dat in deze komende weken, dat woord Gottes, dat woord Gottes, dat ruige Gottes in ons kunnen dergeruigen. Dat het kan ons rein maken, ons vrij maken van al het bijzen, van al het oude. En dat we kunnen ganz genau weten. We zijn vrij gemaakt, we zijn geraad, we zijn geheild. We hebben onze ziel, onze weide, wat we van binnen hebben, die heeft hij geheild. En we kunnen deze heilung einfach aannemen. Amen. We kunnen deze heilung aannemen. Du kannst zum Herrn Jesus sagen, ich will eine immer ranende Qual haben. Ich würde freuen, dass wir können vielleicht in Background Music anmerken. Podemos poner una música de fondo, por favor. Und dass wir können abstunden für ein Gebet hier. Wir haben abstunden. Und wir wollen einfach Gott freuen. In der Bibel sagt dass wenn wir den Herrn Jesus haben, das ist so einfach, als dass wir Gott einfach freuen. Kijk toe, wo du nu bist. Kannst du krijgt du den Hang uitstrijken. En du kannst ontvangen Gott te freuen. Du kannst ontvangen Gott te freuen. Dat Hij in die werken deed. Kom ruizen dit woord. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus. Dankzij Jezus dat we toegang hebben. Dankzij Jezus dat we toegang hebben. Dat u alles betoeld hebt. Dat u alles opgebroken hebt. Dat jeder bijzit, jeder zin, jeder donkerheid, jeder keer. Wat hier op deze stad nu nog herrschen wil. Die heeft verloren im Namen Jezus Christus. Im Namen Jezus Christus. Jeder Krankheit heeft verloren im Namen Jezus Christus. En der ist doorgekind en doorgebroken durch de kracht van Jezus Christus. En we bidden dat van jou, Heer Jezus, mocht u toegang hebben tot onze harten. Heer Jezus, had u toegang tot onze harten. Had u toegang tot onze harten. En kom met die woorden. Kom, Heer Jezus. Fang aan door te bidden voor u best. Kom, Heer Jezus. We brokken in, Heer Jezus, meer. Van jou meer als gisteren. Jeder dag meer. We brokken in, Heer Jezus. Voor onze dag, täglichen Dag, wo wir durchkommen.
Du sind so viel schlechte Nachrichten, so viel Schwierigkeiten um uns. Alle Menschen haben noch eine schlechte Nachricht zu geben. Und in der Mitte von das, ja, wie sei, Herr Jesus, komm. Wo da kommen, fang an zu schälen mich. Fang an zu schälen mich. Und merk mich rein von Bernen, heil mich von Bernen. Merk mich rein von Bernen, heil mich von Bernen. Stell mich bei der Reich, so du uns gemerkt hast. Merk dort alles in Ordnung, so du dort gedacht hast. Du wurdest von der oder kein anderer ist. Du bringst du die Ordnung. Meine Seil wird weiterhaft, du wirst du heilen. Und ich gebe dir von dir auf von deinen Hängen. Ich gebe dir von dir auf von deinen Hängen, lass dir heilen von dir. Ich lass mich frei machen von dir auf von mir und ich nehme dort an, was du all getan hast. Und von dir auf stelle ich mich von dort Wut Gottes, dort geschriebene Wut Gottes. Und ich lass dort einfach an mich schälen. Und ich will voll werden. Ich will voll werden von deinen Jenen. Ich will voll worden van die heen. Je hebt mij meer haar, je hebt mij meer. Zoals het in openbaring, ik heb oren gekregen te hieren. En ik wil nu hartje. En deze week waar ik neem, wil ik hieren wat u te zeggen hebt. Zo zijt als die hand is, zo zijt als die stem is. Laat mij dan hier. Maar laat mij ook hier, wanneer ruist en wanneer donnert. Wanneer ruist en die donnert alle tjeden op. Laat mij dat zijn. Merk mij nu op, dat ik die herrlijkheid kan zijn. En ik bid dat is Riva, einfach van schelen, derkant. Dat ik van derkant schelen andere personen aan. Dat we kunnen den zee trouw, wo immer we handelen. Dat we kunnen einfach derkant omarmen, Menschen omarmen von der. Und in dieser Weg einfach den Frieden Gottes wiederbringen. Den Jenmut Gottes wiederbringen. Zoals wie Menschen aankijken, zoals wie hen de hand geven. Dat we einfach kunnen de Jenmut Gottes metrouwen. Oh Herr Jesus, wir loben, preisen dich, wir loben, preisen dich. Jesus, wir sei dir Dankeschön für was du getan hast. Wir sei dir Dankeschön, Jesus, für was du getan hast. Dankeschön, Vater, für das Werk am Kreuz. Dankeschön, dass du den Sehen, Jesus, geschenkt hast. Und wir sind von dir so dankbar, dass wir können frei sein, freie Kraft, nie mehr war hergestellt, gesund. In die Namen Jesus Christus. Sei wir alle taub. Amen. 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 Mocht du gesehen sein, du bist gesehen, maar trouw den zijn die dat werken, deze week. Breng den naar die vrienden, am Armend. Je hebt een heute Mahlzeit. Je hebt een heute Kaffee en zijn en met die niet wordt. Dat die niet kunnen die wordt Gottes zijn in deze week. En dat het kunnen ranen, wo dat zijn. Halleluja.